en hoe verrot een origineel spruitstuk vast kan zitten. Yo Tomos fans, mijn naam is Stijn, tof dat je kijkt naar deze video. In deze video gaan wij het blok demonteren van onze Tomos Targa, het Targa project. Wat dan uiteindelijk de Targa wordt, weten we nog niet 100% zeker. Maar zet anders even bijvoorbeeld de kleur die jij het vet zou vinden, want we gaan het denk ik poedercoaten bij onze vrienden Coating Empire. Zet anders even in de comments welke kleur je wil zien op deze knijterdikke Tomos. En dan gaan wij in deze video deze uitlaat weggeven aan een van jullie. Want in de vorige video of de video daarvoor hadden wij een uitlaattest waaronder wij deze uitlaat testen. En die was ook eigenlijk denk ik wel de meest gecommente uitlaat die ja, mensen wouden winnen. Want ja, het is natuurlijk de duurste uitlaat. Het heeft waarschijnlijk het dikste vermogen. Hij liep volgens mij ook wel het hardst hiermee. En het is gewoon een beauty. Dus wie er wint, zie je later in de video. Maar laten we eerst maar eens even gaan kijken hoe we dit de ronde vandaan trekken. En hoe verrot een origineel spruitstuk vast kan zitten bij Tomos. En de cilinder. En alles zit vast. Ja. We gaan de Tomos uit elkaar halen. En ja, dat begint natuurlijk weer gewoon bij die zijkapjes. En we lopen eigenlijk weer een heel deel langs natuurlijk wat we al hebben laten zien. Dus we starten met de zijkappen eraf halen. Dan natuurlijk de dingen die hangen aan het blok. Dan heb ik het natuurlijk over de carburateur. Dan heb ik het over de uitlaat. Hoppa. Nice. Overigens, hele goede uitlaat jongens. Die B-Turbo kwam ook als een van de beste eigenlijk uit de test. Andere kant dus, zijkap eraf, heb je natuurlijk de ontsteking zitten. Nou, we starten heel simpel, door natuurlijk deze niet te vergeten, bougiedop, anders hangt ineens je hele blok aan je bougiedop. Dan, iets verder naar achteren, hebben we hier bedrading zitten, de stekkertjes van de ontsteking. Die twee, ja. Dan de rest zit volgens mij ja, met elkaar verbonden, dus hoeven we verder niks te doen. Kunnen we laten zitten voor wat het is. Dan zou je hier nog een ketting hebben. Gelukkig hebben wij een ketting met Bluetooth, dus die is er niet nodig. Dus daardoor kunnen wij verder. Maar in deze b-roll zie je dus hoe je dat loshaalt. Klip je natuurlijk los, die zit dan aan één kant, gericht op de kant dat hij tegen het tandwiel aanklikt. En vervolgens haal je dat tussenuit, is je ketting eraf. Dan ga je je blok losdraaien. Het Tomos blok zit vast met 3 bouten. Deze is nummer 1. Hier zit nummer 2. En hier waar de veer zit van de middenbok is nummer 3. Mis je dus een plaatje en denk je waar zit ik in godsnaam die veer vast, dan mis je dat plaatje dus bij bout 3. Dat is het plaatje. Lifehack. Dit is de blok. Maar een van de problemen, vooral waarom we dit ook laten zien, is dit. Zoals je ziet zijn dit niet je gebruikelijke boutjes, zoals daaronder bijvoorbeeld inbus is of een zeskant. Dit is fabrieksaf erop gedraaid om denk ik ook simpelweg ruimte te besparen op die plek. Verder, ik zou niet weten waarom je het zou doen.
En stiekem is het gewoon tegen opvoeren, niet doorvertellen. Maar het is nu natuurlijk zoveel jaar later echt een pain in the ass om los te krijgen. Hoe draai je dit los? Nou, je kunt het niet losdraaien, niet in eerste instantie in ieder geval. Je zou twee opties hier een gleufje in kunnen slijpen, veilen, zagen. Of, ja, om het dus wel uit te kunnen schroeven. Of je slijpt natuurlijk gewoon de stukjes eraf, waardoor je dan nog alleen een stukje draad hebt wat, ja, gewoon je cilinder in gaat. Net zoals dat een normale bout zou zijn. Dus je trekt hem er gewoon af en daarna haal je de draadeentjes eruit. Hopen dat het überhaupt gaat, want het is wel pittig. Nee, dat schiet los. Ik kan hem wel dieper proberen, maar dan ga ik natuurlijk wel het spruitstuk in. Maakt natuurlijk ook niet echt uit natuurlijk. Ik kan nu in ieder geval niet genoeg druk zetten om dit te doen. Dat gaat hem echt niet worden. En dan nu de winnaar, even tussendoor, van de uitlaat giveaway van 2 video's terug. Omdat wij, waarom eigenlijk, de 3000 subs hebben bereikt. Super bedankt daarvoor natuurlijk. We beuken lekker door. En blijf dus ook sowieso abonneren als je dat nog niet gedaan hebt. Want dan komen er natuurlijk alleen maar meer giveaways en vette video's en evenementen die je ziet online enzovoort enzovoort enzovoort. Maar ik heb hier de winnaar van deze uitlaat. Had je een andere gecomment, dan heb je dus niet gewonnen. Maar als je dit in je comment hebt gezet, misschien wel. De reactie is: hey, poe poe poe, wat een video weer. Ga zo door, mannen. Als ik ergens veel geld aan uitgeef, is het Tomos Shop. Ik heb al veel bestellingen gedaan en heb nu een sigaarpijp op mijn Tomos Flexer. Maar zou graag een Technigas Next Air willen kopen. Alleen 130 euro is me wel erg veel. Dus zo'n giveaway, dat zou me donders goed uitkomen als ik win. Nog gefeliciteerd met de 3k subs. JTim2721. Gefeliciteerd met het winnen van deze knijterdikke Next Air terugloopuitlaat. Jij had dit gecomment en voor ons vatte het gewoon alles samen. Want ja, het was gewoon een toffe reactie. Je kunt hem goed gebruiken als dikke vette upgrade. En dan zien we jou binnenkort misschien wel even deze pijp ophalen. Of we sturen hem naar je op. Wat jij even moet doen is dus ons DM'en dat je gewonnen hebt. En ter verificatie gaan we dan natuurlijk ervoor zorgen dat jij iets moet gaan sturen naar ons via YouTube om te verifiëren dat jij het ook echt bent. Dus geen geinerij, Tomos fans. Laten we verder gaan met de video. Dus helaas wordt het optie 2. Die gingen wel heel clean af. Kijk, je kan eigenlijk zien dat het ook zo wat geborgd wordt eigenlijk als het ware. Want je ziet nu helemaal dat nog een stukje hier erop zit. Dat zijn helemaal haakjes die zich dus gewoon vastzetten in dat spruitstuk aan dat stukje aluminium. Ja, daarnaast in combinatie dus met het feit dat het natuurlijk stalen bouten zijn die op een staal of in een gietstaal cilindertje zitten. Ja, dat zit natuurlijk gewoon echt vast. Zelfs het boutje, jongens, heeft zo'n boorringetje. Echt om ervoor te zorgen dat het natuurlijk aan de andere kant ook wel strak vast zit. Dat is natuurlijk niet verkeerd. En daarnaast trouwens, het draad ziet er helemaal niet zo heel slecht uit. Dan nog wat te doen of... ja. Oké. Nu zou die natuurlijk normaal gesproken eraf kunnen vallen. Maar hij heeft natuurlijk hier die, wat zijn het, de draad eentjes nog vast zitten. En nu is hij los. Nou, op zich eigenlijk ziet dat er van binnen nog heel strak uit. En dan zou daar tussenin, hier zou er eigenlijk echt een lichtgleuf moeten ontstaan. Nou, die komt er niet. Dus hij sluit nog goed af. Oké, de draadeentjes M5. Ik vind het nog steeds echt eng dun. Moeten nu dus nog uit die cilinder, als je de cilinder natuurlijk nog wil gebruiken. Zo niet, dan natuurlijk lekker laten zitten, kan jou het schelen. Voor jullie halen we ze er wel even uit. In principe, omdat natuurlijk de druk weg is, kan je ze er zo uitdraaien. Ja. Andere kant, cilinderkop, dopje 11 in theorie, want het is M7 de draden
de draadende. Cilinderkop. Eraf. Nou, redelijk zwart bovenkantje van de zuiger. Hadden ook niet anders verwacht, want een snor staat altijd rijk. En dan cilinder. Nou, je ziet het al, ik zet druk. Die zit altijd best wel vast. Is ook natuurlijk door zijn hitte een beetje uit gaan zetten. Is schietijzer, is een beetje verrot. Dus wees niet bang, schrik niet gelijk dat waarschijnlijk ook bij jou die cilinder hartstikke vast zit. Voorbeeld, de racer die we hebben, die Jan Willem heeft gebouwd. Die had het zelfs zo erg, die heeft gewoon een uur lang moeten lopen mappen op zijn blok voordat dat ding eraf kwam. Dus het kan echt vastzitten. Hopelijk is het bij ons niet extreem erg, maar goed, die cilinder is wel hartstikke bruin. Er zit een heel klein beetje los nu. Je voelt een beetje speling, frictie zeg maar ertussenin. Je kunt dit natuurlijk ook nog eerst met een heatgun doen. Het is niet alsof het stuk gaat, want hij heeft dus nog steeds 0 speling. En het zuigertje gaat dan zonder problemen rond. Oké, nou jongens, na even een goede workout is hij eraf. Nee, ik heb 0 verticale krukafspeling, dus op de drijfstang. En horizontaal mag hij natuurlijk een stukje hebben. Zo niet, zo wel, want hij zet natuurlijk met hitte een klein beetje uit. Ja, verticaal echt niks. Prima. Dus dames en heren, dit is dus de manier hoe je bij een Tomos je blok demonteert uit het frame. En vervolgens je blok setup weer demonteert van je blok af. Nu zou je dus nog kunnen checken wat de staat is, de huidige staat is van je setup. Ja, je hebt hier het zuigertje. Veren checkte ik net eigenlijk al even door de uitlaatpoort heen. Waren nog helemaal heel, zijn ook nog steeds helemaal heel. En het zuigertje heeft eigenlijk ook, nou ja, achter of voor niet. Nee, voor ja, een heel klein streepje hier. Zou ook nog wel van het beunen nu kunnen zijn. Want het is, ja, ik heb handschoenen aan, maar je voelt echt wel dat er geen gleuf zit. En hier zit helemaal niks, geen kras, niks. Cilinder, ja, kijk, in principe, ik weet niet in hoeverre dit natuurlijk te doen is dat ik het check en jullie tegelijk. Maar ja, hij is glazig, goh, hij is oud. Maar er zit nergens een krasje. Of een groef. Sterker nog, ik zie zelfs nog hoonsporen her en der, echt goed zichtbaar. Dus eigenlijk zou je een nieuw zuigertje kopen. In dat geval de Brom-combinatie kopen. Dan vervolgens heb je dus een zuiger met poortjes voor je membraan. Doe je een groter spruitstukje erop, doe je een grotere carburateur erop. Als je dat setje bij ons bestelt, heb je eigenlijk al gelijk een Brom setup. Van snor naar Brom gaat hij gelijk 45. Leuk uitlaatje, gaat hij 50 en met meer koppel. Daarmee sluiten we de video af. Ik wil jou bedanken voor het kijken naar deze video. Vond je hem tof? Doe even een blauw duimpje omhoog. Abonneer hier beneden en druk op die bel, zodat jij genotificeerd wordt wanneer wij weer uploaden. En dan check ik je graag de volgende keer. Later!